Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het project in Sakito op veel punten is afgeweken van de vergunning. Dat nieuws kwam vanochtend binnen en het gaat natuurlijk over de zaak die is aangespannen door de Movimento Safe Sakito. Er is nu een officieel rapport van het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Dat is opgesteld op verzoek van het gerecht in eerste aanleg op Curaçao. En het gaat allemaal over het hoogbouwproject in Sakito. En de bewoners hebben zich verenigd tegen de bouw. En ze zijn van mening dat er op sommige punten niet gebouwd is zoals gepland. Dus de vergunningen zijn afgegeven, maar de bouw is anders. En dat lijkt de rechtbank nu ook, of tenminste dat lijkt het rapport dat is opgesteld door de rechtbank nu ook te bevestigen. Zo concludeert het rapport onder meer dat flatgebouw 2 de maximaal toegestaande bouwhoogte overschrijdt met 4,22 meter. Andere flatgebouwen, 3, 5, 6, 7 en 8, zijn gerealiseerd in afwijking van de oorspronkelijk goedgekeurde bouwtekeningen. En volgens de bewoners, verenigd in de Movimento Safe Sakito, bevestigen deze bevindingen de zorgen die ze al langere tijd hebben geuit. En ze hebben in juli 2025 een handhavingsverzoek ingediend. Nou, nu is er dus een rapport en de rechter doet uitspraak op 9 juni in deze zaak. En dus, dan zullen we zien wat de gevolgen zijn van dit rapport. Diefstal van auto's neemt toe. Dat heeft de woordvoerder van de politie, Imro Zwerver, laten weten aan de Extra. En dat doet hij naar aanleiding van de alarmerende toename van auto-inbraken en diefstallen van auto-onderdelen. Tenminste, dat is de indruk die het publiek heeft. Er is een alarmerende toename en Zwerver zegt dat er daadwerkelijk meer diefstallen zijn. Er zijn volgens hem 3 verschillende vormen van voertuigcriminaliteit. De eerste gaat om een voertuig dat wordt gestolen en vervolgens op een andere locatie wordt gestript. Daarnaast zijn er diefstallen van auto-onderdelen waarbij criminelen onderdelen direct van geparkeerde voertuigen verwijderen. En tot slot is er sprake van auto-inbraak. En vooral die laatste 2 categorieën zijn de afgelopen periode sterk toegenomen. Het aantal complete autodiefstallen is juist weer afgenomen, maar Zwerver erkent de situatie echt zorgwekkend, omdat criminelen zich richten op specifieke automerken en modellen. En volgens Zwerver is vooral de afzetmarkt een groot probleem en moeten mensen zich goed realiseren dat als ze daadwerkelijk gestolen onderdelen kopen, deze vorm van criminaliteit wordt gestimuleerd. En daarbij wordt schade toegebracht aan de slachtoffers, maar ook aan de samenleving als geheel. Als er geen vraag zou zijn voor gestolen voertuigen en onderdelen, dan zou dat ook de toename van het aantal diefstallen doen afnemen, aldus Zwerver. Maar omdat er een groep kopers bestaat, is deze handel actief. Groep jongeren opgepakt voor autodiefstal. Dat was een zaak die gisteren naar voren kwam en ook de aanleiding om te spreken met de woordvoerder Zwerver. Maar er zijn gisteren 4 jongeren aangehouden in de leeftijd van 13 tot en met 19 jaar oud. Ze zijn 13, 16, 17 en 19 jaar. En dat gebeurde toen de politie een auto aantrof in de tuin bij een woning aan de Caia Eugène Testien. En de politie was op zoek naar deze auto en trof ook de 4 personen aan. Ze zijn natuurlijk jongeren die normaal op school moeten zitten, maar nu worden ze verdacht van autodiefstal en diefstal van auto-onderdelen. Er is door leden van het Joyride-team later die middag, gisteren dus, ook nog een huiszoeking verricht in een woning aan de Caia Kitrien. Carmabi komt met renovatieplan voor Cheteboca. Dat is gisteren bekendgemaakt. De natuurorganisatie Carmabi zal binnenkort belangrijke verbeteringen doorvoeren in het Cheteboca National Park. Het gaat om een geplande upgrade die is gericht op het versterken van de bezoekerservaring, het verbeteren van de faciliteiten en het verder beschermen van de natuurwaarden van het park. En er komt een bijeenkomst waarbij de verschillende ontwikkelingen zullen worden toegelicht. En de lokale gemeenschap is daarbij natuurlijk van harte welkom. Maar het gaat erom dat Cheteboca National Park geüpgrade, als dat een Nederlands woord is, maar in ieder geval verbeterd moet worden. En Carmabi wil dat doen samen met de mensen uit de omgeving. En dat gebeurt aanstaande vrijdag in het Christoffelpark en bij Carmabi zelf.
Minister Brug naar huis gestuurd. Dat is nieuws uit Sint Maarten van vorige week, waar nu meer aandacht voor is. Het heeft even het weekend eroverheen gehad. Maar nu is duidelijk dat minister Richenau Brug naar huis is gestuurd. Hij kreeg een motie van wantrouwen tegen zich. 8 personen stemden voor, 7 tegen. En opvallend was dat tijdens de statenvergadering alle partijen erkenden dat de motie niet was ingegeven door het functioneren van de minister zelf, maar voortkwam uit een intern conflict binnen de partij van premier Merselina en minister Richenau Brug, de URSCM. En volgens waarnemers probeerde minister-president Luc Merselina al enkele maanden Brug uit zijn functie te verwijderen. En dat ging over een verzet van Brug tegen bemoeienis van Merselina met zijn portefeuille. Dus het lijkt op een partijstrijd die er uiteindelijk toe heeft geleid dat Brug een motie van wantrouwen tegen zich ingediend zag en dat daarvoor een meerderheid was. Meerdere verkeersongelukken op Curaçao. Gisteren was het weer raak. In de middaguren ontving de meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeval in de Nieuwe Haven. De politie werd er naartoe gestuurd en toen bleek dat een automobilist een verkeersfout had gemaakt en daardoor een andere bestuurder tegen de zijkant van diens voertuig botste. Vervolgens verloor deze bestuurder de controle over het voertuig en reed tegen de omheining van een bedrijf. De auto kwam ondersteboven voor de ingang van het kantoor terecht. Vooral veel materiële schade. De bestuurder kwam er gelukkig met lichte verwondingen vanaf. En 's avonds heeft iemand een ernstig verkeersongeval veroorzaakt op de George Willemsweg. Daarbij maakte een SUV een verkeersfout, waardoor de bestuurder van een scooter de controle over het stuur verloor en met grote kracht tegen een erfmuur botste. De scooterrijder liep verschillende verwondingen op en had dringend geavanceerde medische zorg nodig. We hebben toch vaak gezegd, maar mensen, probeer in het verkeer rustig te rijden en voorrang te geven waar nodig. Veel voorbereidingen voor behandeling van moordzaak. Dan gaan we naar Bonaire, want op donderdag 4 juni wordt de moordzaak rond Sheldon Johnson behandeld. En dat is een brandweerman die op 12 september vorig jaar op Saba werd doodgeschoten. De zaak leidde tot veel onrust op het eiland en er wordt behandeld op Bonaire, maar er zijn speciale voorbereidingen getroffen vanwege de grote verwachte publieke belangstelling. Zo hebben journalisten vooraf instructies gekregen om hun aanwezigheid te registreren en dat is niet gebruikelijk op Bonaire. En worden er voorbereidingen getroffen om te zorgen dat de familie van het slachtoffer vanuit Saba ook daadwerkelijk aanwezig kan zijn. Het gaat onder meer over de aanwezigheid van die directe familieleden. De advocaat van de familie stelde eerder dat het gerecht een oplossing moest vinden om familieleden naar Bonaire te laten reizen. Inmiddels is bekend dat de familie op Bonaire aanwezig zijn en die hebben ook voorrang bij het krijgen van plaatsen in de rechtszaal. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Even leuk nieuws, de Curaçaose vlag is populair, dat wisten we al, hier op Curaçao. Maar ook in Nederland zorgt het WK voor een opvallende vlaggenpiek. Dat heeft het merk Drukbedrijf gemeld. Sinds Curaçao zich heeft geplaatst voor het WK worden vlaggen van het land
10 keer vaker besteld dan in een normale periode. En het bedrijf ziet de WK-koorts bij bedrijven, horeca en organisaties op gang komen. Er wordt speciaal drukwerk gevraagd voor het WK met de vlaggen. En daarbij is vooral naast natuurlijk de Nederlandse vlag, de oranje vlag, die van Curaçao heel populair geworden in Nederland en natuurlijk hier op Curaçao. Nog even in Nederland, een wetsvoorstel voor de BES-eilanden wordt binnenkort behandeld door de Tweede Kamer. Gisteren was er een commissievergadering. Daar bleek veel steun te zijn voor de plannen die ervoor moeten zorgen dat het lokale bestuur op Bonaire, Saba en Sint-Eustatius beter aansluit bij de zware taken en de omvang van de bevolking. Het wordt gewoon groter. Dus een uitbreiding van het aantal eilandraadsleden en gedeputeerden. De meeste Kamerfracties in Nederland steunen het voorstel. Alleen de PVV van Geert Wilders reageerde uiterst kritisch. Staatssecretaris Van den Burg benadrukte dat de opgave op de eilanden, zoals het beheer van eigen vliegvelden, groter is dan bij vergelijkbare Nederlandse gemeenten en dat daarom uitbreiding noodzakelijk is. Dan gaan we naar Bonaire. Klimaatplan is aangeboden. Dat gebeurde vorige week, maar vandaag heeft de overheid, het Openbaar Lichaam Bonaire, een persbericht laten afdrukken. Waarin staat dat het klimaatplan van Bonaire, onder voorzitterschap van Nolly Oliana, is aangeboden aan het bestuurscollege. Het heet Ons Eiland, Onze Verantwoordelijkheid. En het is niet alleen een document, maar een gezamenlijke koers voor de toekomst van Bonaire. De hele gemeenschap heeft meegedacht en vergaderd over dit klimaatplan. En het is tot stand gekomen met medewerking van verschillende bureaus met de input zoveel mogelijk van de Bonaireanen zelf. En daarmee is het een zaak dat de overheid het daadwerkelijk gaat oppakken. Grote vuurwerkshow op 13 juni. U kunt maar voorbereid zijn, maar Curaçao krijgt een van de grootste vuurwerkshows uit onze geschiedenis. Een spectaculaire vuurwerkshow, een dag voordat de wedstrijd op het WK voetbal tegen Duitsland plaatsvindt. En de Extra meldt dat het een enorm feest gaat worden met een groot programma op 13 juni op de Caracas Bayweg van 2 tot 10. En dan de vuurwerkshow die begint om 9 uur. In totaal gaat het om 4 vuurwerkshows. 3 daarvan zullen gelijktijdig worden afgestoken vanaf verschillende locaties rond de Caracas Bay. Terwijl een 4e show afzonderlijk wordt gepresenteerd. Het gaat om vuurwerkshows van meer dan 25 minuten. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want we hebben het over het WK, maar er zijn ook mensen die tegen het WK protesteren. En dat gebeurde in Mexico. De politie in Mexico-stad heeft gisteren traangas ingezet tegen demonstrerende leraren. Zij wilden het historische centrale plein bereiken, waar momenteel de fanfestzone voor het WK voetbal wordt opgebouwd. Dat wilde de politie voorkomen. En toen kwam er een confrontatie waarbij dus geschoten is met traangas. En die docenten die manifesteren voor hogere salarissen en betere arbeidsvoorwaarden. En ze zijn het niet eens dat er alles wordt geregeld voor het WK en zij achterblijven. Het evenement moet worden opgeschort. Onze zaak is belangrijker dan een beetje vermaak en afleiding, aldus een vakbondsleider in Mexico. Het was georganiseerd, de bijeenkomst, door een onderwijsvakbond in Mexico. En die dreigt tijdens het WK miljoenen leraren naar de hoofdstad te mobiliseren als de regering niet tegemoet komt aan hun eisen voor loonsverhoging en het terugdraaien van pensioenmaatregelen. De overheid wil de salarissen wel verhogen. Er heeft namelijk een voorstel gedaan om die met 9% te verhogen. Maar de docenten willen een 100% verhoging. We houden de situatie voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Allerbeste, tot ziens.